Moet je voorstellen, je hebt altijd goed gezien en je gaat in één keer niet zien of heel weinig zien. En dan moet je alles alleen doen en je moet weer helemaal resetten. Ik ben christelijk opgevoed bij mijn ouders in Oldebroek. Daar heb ik een lange tijd gewoond tot mijn 15e. Toen ben ik intern gaan wonen bij Bartimeus. Bartimeus is een instelling voor mensen die visueel beperkt zijn, dus slechtziend of blind. En bij mij werd dat op mijn 5e jaar vastgesteld. Toen bleek dat er, dat er een bepaalde oogaandoening is geconstateerd. Wat bij mij resulteerde dat ik tussen mijn 8e en mijn 10e jaar in 2 jaar tijd eigenlijk van 80% naar 8% ging. Dus van goed zien eigenlijk naar zowat niet zien. En dat was heel lastig. Dat ik had bijvoorbeeld 10 vriendjes en die vriendjes zijn waren er in één keer niet meer. Of ik kon fietsen, maar ik kon in één keer niet meer fietsen. Of ga zo maar door. Dus dat leverde heel veel frustratie, woede en teleurstelling op. Wat ik eigenlijk nooit goed heb verwerkt. Op mijn 13e ging ik bij Bartimeus naar school. En ook gesprekken gehad met psychologen en met pedagogen. Dat heeft mij heel geholpen. Maar ik was nog steeds wel gefrustreerd. Toen op mijn 18e kreeg ik te maken met een scheefgroei in mijn onderrug. Dus ik was en visueel beperkt en ook lichamelijk beperkt. En ik kon heel weinig meer. Ik had een corset en een brace en had heel veel pijn in mijn rug. En zelfs zover dat ik echt niet meer wou leven. Ik had echt geen zin meer in het leven. Op mijn kamer heb ik het gewoon uitgeschreeuwd van Jezus, als u bestaat, dan wil ik het gewoon zien. Toen kwam ik 2 jongens tegen op straat in Zwolle. En die vroegen van, mogen we voor je bidden? Want wij hebben net een training gehad om te bidden voor zieken. Want Jezus zegt in de Bijbel, hè, leg op zieken leg op zieken de handen en ze zullen genezen. Dus wij willen dat graag doen. En ik zei, nou is goed. Maar wat mij het meest raakte was dat ze zeiden, wat wil jij zelf? En ik ben altijd heel eigenlijk dwangmatig opgevoed in de zin van 2 keer naar de kerk, naar catechisatie, Bijbel lezen thuis, dat soort dingen. En aan de andere kant ook, je mag niet drinken, je mag niet, dus heel vanuit een bepaalde religie zeg maar opgevoed. En dat werkt ook daarin door, in verder zeg maar. Alleen die jongens zeiden toen van, als jij wilt, willen we voor je bidden, maar het hoeft niet, het moet niet, het mag. En dat was voor mij wel iets dat ik dacht van, wow, dit is, ik heb dus zelf een keus. En ik dacht, ja, ik heb een pijn is 10, dus ja, wat heb ik te verliezen? Dus ze hebben 1 keer voor mij gebeden en toen stroomde er warmte door mijn rug. En toen ging de pijn ging van een 10 naar een 7, 6. En toen dacht ik van, wauw, dit is wel bijzonder. En zeiden ze van, ja, we willen nog een keer voor je bidden. En zijn er ook negatieve dingen over je uitgesproken? En ik wist dus nergens van. En ik zei, ja, wat dan? En ze zeiden, ja, heb jij gezegd dat je niet meer kunt lopen? Ik zeg, ja. Heb jij gezegd dat je in een rolstoel zit je hele leven lang? Ik zeg, ja. Nou, zeiden ze, dat zijn dus leugens. En die moet je verbreken, dat is belangrijk. En wist ik veel. Ik heb ook gezegd, ik weet niet wat ik moet doen, maar zeg maar wat ik moet doen. En dat heb ik dus gedaan. En toen werd er iets rechtgezet in mijn rug. Ik weet op de dag vandaag nog niet hoe, wat, waar. Maar het werd rechtgezet. En vanaf dat moment kon ik alles weer. Ik kon weer jumpen en lopen en mijn werk doen en allerlei dingen. En toen wist ik ook, dit is Jezus, want ik heb het gevraagd in mijn slaapkamer. Als u bestaat, wil ik het zien. Nou, en ik heb het dus gezien. Ja, toen ging ik wat verder ontdekken en ik ben enorm dankbaar
dat Jezus in mij is komen wonen. En dat zijn liefde nu door mij heen stroomt en dat ik die overal mag uitdelen. Op mijn werk, op straat, in mijn familie. En ja, het is een mooi spreekwoord zegt, waar je hart van vol is, er stroomt je mond van over. En dat, ja, dat is bij mij. Nou, ik geloof gewoon in Jezus die aan het kruis gegaan is voor mij en heeft gezegd, het is volbracht. En mijn streamen zijn genezing voor jouw lichaam. Dus ik geloof dat ik gewoon nog in het hier en nu ook ga genezen van mijn ogen. En genezing is zeker waar. Bevrijding is zeker waar. Hoort allemaal bij het koninkrijk. Maar het doel is Jezus. En daar gaat het om. Dat je een keuze maakt voor Jezus. Dat Hij in je hart en je leven komt. En dan ja, verandert alles.